Roy, nog nieuwe plannen allemaal? Ja, absoluut. We zijn de laatste tijd druk bezig geweest in de White Villa Studios voor mijn nieuwe single. Een single die eigenlijk een beetje de andere kant op gaat. Want zolang de laatste single die ik uitbracht was toch iets meer serieuzer en leuk voor op de radio. Maar we wouden nu iets meer inspelen op de feesttenten en de kroegen. En samen met Sean Dirnen, mijn producer, en Pieter van Schoten hebben wij denk ik een heel mooi resultaat weten te krijgen. En ik weet bijna zeker dat op dit liedje bijna niemand stil kan blijven staan in de kroegen en discotheken. Absoluut, ja, we gaan een videoclip opnemen. En we willen natuurlijk een leuke verhaallijn inbrengen. Dus we zijn op meerdere locaties. Ik ga nog niet te veel vertellen, want het moet natuurlijk een beetje een verrassing blijven. Nou, ik kan in principe wel vast vertellen hoe het onderwerp zit eigenlijk. Heel veel mensen zullen wel meemaken dat ze 's morgens wakker worden. Ze moeten naar het werk, maar de dag van tevoren was het een beetje te laat geworden, te gezellig, iets te veel gedronken. En dan denk je van nou goed, ik zou liever eigenlijk nog wel even omdraaien en niet naar het werk toe gaan. En wat zou er dan eigenlijk mooier zijn als 5 dagen weekend hebben en 2 dagen werken.